Goedemiddag, mijn naam is Jaap Harlaar. Ik ben de opleidingsdirecteur van de opleiding Klinische Technologie en Technical Medicine, die de TU Delft, het LUMC en het Erasmus MC samen verzorgen. En ik sta hier samen met... Josephine, ik ben student Technical Medicine. En vanmiddag willen jullie graag vertellen wat de kracht is van multidisciplinair samenwerken als het gaat om oplossingen te realiseren die je eigenlijk niet mogelijk had gedacht. Zoals dit mooie beademingsapparaat. We zijn daar aan begonnen verleden jaar ongeveer om deze tijd. En toen waren we eigenlijk nog niet echt bewust bekwaam om dat te doen. Maar we konden het wel. Maar hoe is het begonnen? Graag nemen jullie mee in het verhaal van de ontwikkeling van de Air One. Op 12 maart stuurde ik mijn studenten, nadat ik ze een mail had gestuurd dat hun stage niet doorgaat, opnieuw een mail. Hey, zullen we een beademingsapparaat ontwikkelen? Want dat gaan we echt nodig hebben in Nederland. Hoe kwam je eigenlijk aan met jullie, Josephine? Ja, ik weet nog wel dat ik gewoon op de bank zat en op mijn telefoon een mailtje kreeg, want het was in het weekend. En ik had natuurlijk het nieuws van de afgelopen dagen gevolgd dat de verwachting was dat de besmettingen in Nederland zo hard zouden stijgen dat er eventueel ook een tekort aan beademingsapparaten kon komen. Dus, en omdat mijn stage gestopt was, besloot ik meteen om terug te mailen en me aan te melden om die maandag gelijk een eerste meeting met z'n allen te hebben om het project te starten. Maar eigenlijk dacht ik nog wel, dit gaat nooit lukken, dit is misschien helemaal niet mogelijk, dit gaan we niet als studenten kunnen realiseren. Maar toen kwamen we daar samen op die maandag en iedereen was heel gedreven. En daarnaast hadden we Jaap die echt wel het idee had dat het mogelijk was. Dus toen zijn we aan de slag gegaan. En snel realiseerden we natuurlijk dat we dat als studentengroep alleen niet konden oplossen. We hadden expertise van buitenaf nodig. Dus we zijn onze contacten in het Erasmus MC en het LUMC gaan aanzwengelen van docenten die we al kenden, intensive care artsen, technisch geneeskundigen, om met hun te gaan brainstormen wat is er nou nodig om een coronapatiënt te beademen en waar moet het apparaat aan voldoen. En tegelijkertijd wisten we ook dat we technici nodig hadden om het apparaat te ontwerpen. Dus hebben we heel snel ook studenten elektrotechniek of werktuigbouwkunde ook bij het project betrokken. En doordat we dus gelijk met z'n allen samen gingen werken, konden we aan het eind van die eerste week al een eerste ontwerp afmaken. Alleen dan kwam de vraag natuurlijk, het was specifiek bedoeld als noodapparaat om coronapatiënten te beademen, maar mag dat wel en kan dat wel, omdat het wel gaat om een medisch apparaat met risico's. En daar kwam Jaap heel goed in te pas. Ja, want hoewel ik zelf aan het apparaat zelf niets gedaan heb, want dat is echt de verdienste van de studenten, probeerde ik het proces zo goed mogelijk te begeleiden en de contacten naar buiten te leggen. En dat was natuurlijk nodig, want was er een juridische basis om dit apparaat te kunnen gaan gebruiken? De Medical Device Regulation is ontzettend streng. Dus ik heb contact gezocht met de IGJ en gelukkig was de IGJ bereid een noodmaatregel te treffen dat het mogelijk was om niet CE gemarkeerde apparatuur te gebruiken in noodsituaties. Dus dat was heel fijn. Daarmee konden we verder. Wat we ook gedaan hebben, is dat de pers kwam op ons af. Dus we moesten mensen te woord staan. In het begin vonden we dat irritant. En toen dachten we, oh jee, we weten toch helemaal niet of dit gaat lukken. Maar ja, het was door de loslippigheid van Diederik Gommers was het wereldkundig geworden. Dus de pers kwam op ons af. Maar uiteindelijk heeft ook dat ons heel erg geholpen. Ja, want nadat we natuurlijk het eerste ontwerp hadden gemaakt, kwam de volgende stap van hoe gaan we dit ontwerp ook daadwerkelijk omzetten in een prototype en hoe gaan we daarna zorgen dat er meerdere apparaten gemaakt kunnen worden. En daar hadden we bedrijven voor nodig. En gelukkig, doordat heel Nederland wist dat we hiermee bezig waren, waren er zelfs bedrijven die proactief ons benaderden om te helpen, in plaats van dat wij alleen maar bedrijven moesten benaderen. Nou, en zo, vanaf dat moment gingen we ons ook bemoeien met een supply chain opzetten. Iets wat we natuurlijk in de opleiding nog nooit gedaan hadden. En daarbij kwam het heel goed te pas dat al die bedrijven die we benaderden, allemaal uit Nederland, ons heel erg wilden helpen. En juist daardoor, dat we dus dat helemaal binnen Nederland konden zoeken,
Maar ook dat we creatieve oplossingen konden bedenken als dingen misschien niet de eerste keer mogelijk waren. Zorgde ervoor dat we heel snel het proces op gang konden brengen en na 3 weken een eerste prototype hadden. Alleen, dan moet het op een bepaalde manier nog getest worden. Ja, want dan moet het natuurlijk klinisch worden geaccepteerd. We hadden gelukkig ook goede contacten met VWS, die ook een regeling in het leven had geroepen om de apparatuur te erkennen en te laten testen. We gingen dus aan de gang met de intensivisten hier in het Erasmus MC, maar ook in het LUMC. En verschillende iteratieslagen hebben we gemaakt op het user interface en op allerlei aspecten om het ontwerp nog verder te fine-tunen. Er was een andere club was actief om een enorme hoeveelheid documentatie te maken die je nodig hebt om het door de zogenaamde notified bodies te laten goedkeuren. Voorlopig dan natuurlijk nog steeds. En er was een team actief die zich voor ging bereiden van als we straks deze apparaten hebben en we hadden ons voorbereid om er 500 te kunnen maken, om die dan in de ziekenhuizen te kunnen introduceren. Instructiefilmpjes, een serviceplan, alles en alles. Dus daarmee konden we toch wel aan de gang. En toen kwam het feit dat het uiteindelijk na 5 weken klinisch geaccepteerd werd. En toen konden we het apparaat daadwerkelijk gaan produceren. Daarmee was de rol voor de studenten werd steeds minder, hoewel ze ook bij de productie hebben geholpen. Maar het was natuurlijk toch voor de studenten wel een heel innoverend project, was het niet, Josephine? Ja. Hoe kijk je erop terug? Nou, ik kijk erop terug als een heel leerzaam project en een heel gaaf project eigenlijk. Al was de reden waarom het project opgezet was natuurlijk minder leuk. Maar wat Jaap in het begin al zei, we dachten in het begin echt dat het onmogelijk was om dit als groep studenten te doen. Maar omdat we op z'n Rotterdams de handen uit de mouwen staken en er gewoon voor gingen en dingen gingen proberen. En in combinatie met dat we hulp zochten bij expertises buitenaf. En in combinatie met het feit dat we hulp zochten bij mensen buiten ons groepje, die ons konden helpen met technische en medische aspecten, hebben we dit toch voor elkaar gekregen. En ik denk dat ik dat ga meenemen in de rest van mijn loopbaan, van mijn leven. Dat je soms, als je denkt dat dingen niet mogelijk zijn, maar toch gewoon probeert en ervoor gaat, dat er dan toch wel heel veel mogelijk is uiteindelijk. Ja. En jij dan, Jaap, als opleidingsdirecteur, hoe kijk jij naar het project? Ja, ik was onwijs trots dat jullie dit voor elkaar hebben gekregen. En het is ook echt een proeven van de kracht die we hebben door aan de ene kant geneeskunde en aan de andere kant technologie bij elkaar te brengen. Dus de disciplinaire grenzen te doorbreken. Want alleen dan kun je een apparaat zoals dit maken. En we wisten niet van tevoren dat dit apparaat nodig zou zijn. Maar wat we nu eigenlijk achteraf wel weten, is dat je die interdisciplinaire samenwerking, dat je dat wel nodig hebt om onverwachte gebeurtenissen te kunnen adapteren. Klinische technologie en technical medicine zijn de studies van de toekomst, want die verbinden deze gebieden. We weten nog niet hoe het in de toekomst zal zijn, hoe we ons dan moeten voorbereiden. Maar qua opleiding, samenwerking en faciliteiten in het ecosysteem TU Delft, Erasmus MC, zijn we er helemaal klaar voor.